I'm in charge now. Ik stop deze toer. Dat u zichzelf nog in de spiegel durft aan te kijken. Stelletje ongehoorzamer. Wat is er aan de hand? Vleugels? Oh jee, pardoes. Ik heb iets slims bedacht. We bundelen onze kracht. Druk zoveel als je kan op het knopje hiervoor. Doe goed je best en de toer gaat weer door. Waag het niet. Don't you dare. Wacht, ik zou je helpen. Illumina Fantasia! Oh ja, hier is het. Illumina Fantasia! Koester je fantasie, de bron van alle magie! Tot snel. Tot ziens! Een waar genoegen. Tot weer ziens. Was een merkwaardige audiëntie.